Op de 24e editie van het FK Judo staan meer dan 400 judoka's op de matten in het Kjellediekje in Ljouwert. Het leveren fraaie plaatsjes en een soort Frieske kampioenen op. Een verslag van Freer Kwijma. Verskaarte gewichtsklassen en leeftijden worden op niveau binnen waarin deelt. Hier zoeken we bij de Giele baan Hester Bultema uit Huddegriep. 9 hier en ze wint in de categorie onder 39 kilo. Ze leidt uit waarom ze het FK zo leuk vindt. Nou, als je bijvoorbeeld alles hebt verloren, krijg je nog wel een medaille mee. Dus dat maakt het extra mooi? Ja, want dan heb je sowieso nog een herinnering. En ook nog een beker. En er zullen Joert heel wat bekers uitreikt worden. Nou, 100 pools, dus zeg maar 100 Fries kampioenen. En hoeft net gelijk voor iedereen bang te worden, want ze zijn direct van size hier Fries kampioen. Maar ja, dat is geweldig. Maarten van Ark uit Snits is nog maar 15 hier, maar hij docht mij in de klasse 16 plus. Met zijn 84 kilo is hij een stevige jongen en hij laat zien dat hij potentie had. Van Ark pakt zijn 5e Frieske titel met Ippon en hij heeft grote ambities. Volgend jaar wil ik zorgen dat ik Europacups kan draaien en meegaan naar Europese kampioenschap. Misschien wereldkampioenschappen die er dan zijn. En zorgen misschien later, 2024 of 2028, misschien Olympische Spelen. En dan is er ook nog het Iepen FK. Voor alle leeftijden en gewichten. Van Ark is ook der finalist. En hij treft Tim Veenman uit Luxwaard. Die is 4 jaar ouder, maar ook haast 20 kilo lichter. Veenman wint likwols, toch een verwurging. Takom hier viert het FK haar 25-jarig jubileum.